Eke eso Jonas eka Peter Moy. Eke heta di daga bede brujak hohoy. Eke heta tale korberi mamas kable. For the saga mini minute 85 for my day. No deliver was a lekker, deliver was a nice. Eka drink om de skok, jan eka gooi om de dice. No, daar was a niet trouble, daar was a niet mistake. Oma's Hendrik vervoert het achter Jonas Hakeek. If Island die tingetanga, wie heeft die was? Of Island die tingetanga, hier op de plaats. Of Island die tingetanga, wie heeft die was? Die wetman heeft al mooi veel Jonas opgepast. Georgie het gewonnen, het gemaakt om die kerk. Verdienen de vuur voor die one op one man. Die het geskiet die eet, die het gemaakt om die bom. Nou die police het gegrippel, het geberrel voor hom. Nou was die het gebangen, het gelister pas pep. Het het al groot om voor de durries gaskrit. Het een Mandela bij de tronk gereleased. Het geschreeuw om die land. For the ANDCs, if Island die tingatanga, wie heeft de baas? Of Island die tingatanga, hier op de plaats. If Island die tingatanga, wie heeft de baas? Die wetman heeft een mooi ver Jonas opgepast. Nu Jonas heeft de ongekreeuw om die voet. Maar zijn mag heeft gehonger, heeft geslapt wat dat kookt. Ik ga overal gejob, ik ga amper gefrek. Want ze oma's heeft gelopen daar bij Oranjas op plek. If Island die tingatanga, wie heeft de plaats? If Island die tingatanga, hier op de plaats. If Island die tingatanga, wie heeft de plaats? Die wetman heeft een mooi veel Jonas opgepast. Oma, if he is the boss. Oma, if he is the boss. Oma, I see this. is the boss. Oma,